Hallo, nu nog vanuit mijn eigen keukentje. Ik ben eventjes allerlei dingetjes bij elkaar aan het pakken. En die heb ik gisteren al gekocht. En ik heb ook al een taart gemaakt en nog wat andere dingetjes gemaakt. Want ik ga straks een fotoshoot doen, alweer. Maar dit keer ga ik koken. Ja, ik ga eigenlijk niet koken. Ik ga in een keuken staan. En de foto's worden dan gemaakt alsof ik, niet alsof ik aan het koken ben, maar gewoon met het eten in mijn hand en leuke foto's voor mijn website. Ik ben echt een beetje de laatste tijd weer op dreef met fotoshoots. Ik vind het echt wel weer leuk om weer even wat dingen te gaan ondernemen, want ik wil toch wel, heb ik besloten, echt mijn hele All My Fitness, Disney Lomans, weet ik veel, fitness gebeuren, e-book. Ik wil echt alles weer helemaal niet in een nieuwe layout. Want ik ben wel blij met hoe het allemaal is. Maar ik wil toch wel de website professioneler hebben. Nog wat duidelijker. Aangezien die ook steeds wat groter wordt, vind ik dat wel belangrijk. Dat het bepaalde dingen die ik wil laten zien, dat die er ook wel wat meer uit gaan springen. En dat het allemaal echt de look krijgt die past bij hoe ik erover denk. En tot nu toe heb ik echt alles zelf gedaan. Mijn website, al het design, al mijn social media, al mijn foto's met statieven en dingen. En echt alles helemaal zelf. En ik vind dat als het echt professioneel moet worden, dat ik best eens een keertje mag gaan investeren erin. Dus vandaar nu fotoshoots. En in gesprek met een aantal mensen voor een nieuwe website en het hele concept. Wat dan straks tegelijkertijd met mijn e-book uitkomt. En dan helemaal natuurlijk hoe ik dat voor me zie. Hierbij even een paar beelden van de shoot. Ik heb zelf niet zoveel tijd om tussendoor ook nog te filmen. Dus ik kan er niet echt een hele vlog van maken. Maar misschien kan ik tussendoor even nog snel iets filmen. Dingetjes maken. En een fotoshoot aan doen voor het koken. Straks ga ik nog een filmpje maken. Oh, oké. Dan moest er wel een beetje ruimte houden op de kaart. Dus kon ik even heel hard doen. Weet jij waar het hoesje is van de camera? Jola? In mijn tas misschien. Wat een mooi huizen. Hij filmt. Oké. Kijk, ik had al gedacht. Dit is een hele mooie witte ruimte. Voor een foto's te maken en zo. Dus we gaan verder. Heel handig, water. Een vet keuken, zeker vet. Ik ben eigenlijk een beetje overtuigd van mij gaat je kaart. Ja, dat maakt me niet zo uit, je weet het. Zoals mensen mij kennen, dus je gaat er niet heel erg van schrikken of zo. Ja, dit, ik ga er nog even met je camera vandoor.